Amo il carnevale, che rumore, che follia, l'universa frenesia per rinascere ci fa. Buonasera, dit is Via Reggio in Italië aan de Ligurische Zee, net boven Pisa. En deze plaats, ja, je ziet het al met het strand, is natuurlijk beroemd als badplaats. Maar in de winter is Via Reggio nog veel beroemder. Vanwege de vastelovensoptocht. Benvenuti a Via Reggio! Ik neem het geluk bij een ongeluk dat we nu heen zien. Maar normaal trekt de optocht van Via Reggio in februari, als we ook vastelovend hebben. Maar de vastelovend is ook in Italië, we weten we hadden het land getroffen, is door corona niet doorgegaan. Toch heeft de organisatie besloten om de optocht, de tribune stond klaar, in de herfst in te holen. En dat geeft El 11-11 de uitgelezen kans om erbij te zien en met de kuit vooraan te staan. 62.000 inwoners stelt Via Reggio, ter vergelijking net iets meer als Remont. De extra breie strandboulevard en zijn verweerde, oude, maar nog steeds prachtige paviljoenpoorten vormen al sinds 1873 het decor voor de jaarlijkse optocht. Ja, als ze zo'n grote optocht ieder jaar organiseert, dan moeten ze natuurlijk die wagens ergens kunnen bouwen. En in net buiten de stad is een enorm complex waar dat gebeurt. Noordvliegen. De Citadel heet dit ovale plein met 16 hangars voor wagenbouwers. Met een eigen museum, een eigen restaurant. De wagenbouwers van Via Reggio werden compleet gefaciliteerd met behulp van de gemeente, provincie en nu opgelet het ministerie van Cultuur en Toerisme. Dat zou bij ons eens moeten. En er wordt gelas, dus nog gewerkt. Op zoek naar wat wagenbouwers. Wat 150 jaar terug begon, met wat versierde koetsen, is uitgegroeid tot een parade met mega grote praalwagens en loopgroepen. Bij de eerste de beste halpoort die open staat, tref ik maestro Matteo Razziti. Il tema dell'opera è la malattia mentale, quindi praticamente ho rappresentato 4-5 personaggi in forma grottesca e sono 5 fragilità umane in cui le persone possono specchiarsi con ciascuna di queste e trovare in qualche modo la propria parte più fragile, più delicata e fare pace con questa parte di noi. E ad aprire questo lavoro c'è Marco Cavallo, che è un cavallo blu, a Blue Horse, che rappresenta la follia, ok? E con questa opera vorrei in qualche modo rompere il muro, no? Che ci separa talvolta dagli altri nel parlare di malattia mentale e in qualche modo accoglierla nella vita di tutti i giorni. Per me è molto importante che ciascuno di noi appunto scelga un tema e possa essere libero di rappresentarlo come vuole ed è la bellezza del carnevale, che ciascuno ha una visione diversa del mondo e la racconta con quello che ha dentro, con le proprie mani. Penso che sia essenziale che ciascuno, no, sia libero di esprimersi come vuole, anche perché il carnevale, soprattutto a Viareggio, ha una grande importanza anche culturale e sociale, perché in qualche modo racconta la società che si vive, no? La nostra realtà, quindi ciascuno la racconta come vuole. Matteo werkt in een van de hangars samen met zijn grote voorbeeld, ontwerper en wagenbouwchef Massimo Breschi, die leiding heeft gegeven aan de bouw van een wagen in de tweede categorie. Massimo heeft een Pierrot, een serieuze clown uit de Commedia dell'arte ontworpen. Breschi is verknocht aan zijn werkplaats. Vabbè, qui il mio mondo del lavoro da sempre, da ragazzo, in pratica da quando ho 14 anni io sono qui a lavorare e ci passi tanto del tuo tempo chiaramente, perché comunque è un lavoro, è una passione e sicché quando si fanno anche le cose
per passione a volte può diventare anche un gioco, che poi chiaramente il gioco è il lavoro, però comunque quando le due cose si connubiano bene insieme ci passeresti sempre il tuo tempo, però ogni tanto bisogna anche staccare, andare con i figli, fare due passi, perché poi magari le idee ti vengono andando a giro e vedendo cose, allora è lì che nascono le idee. Il tema che andiamo a affrontare quest'anno è basato su tutto quello che si è passato da noi ma anche da voi, perché insomma questo concetto della pandemia ha colpito poi tutto il mondo, no? E allora io ho pensato di far sfilare un carro dove il titolo è Applausi, no? Perché io dico che per quello che si è passato, per quello che è, per quello che poi può anche ancora da venire, noi italiani in questo caso, ma tutto il mondo, perché poi il carnevale è universale. Tutto racchiuso su se stesso, in questa posizione qui, quasi pensante, un po' malinconico, ma in realtà comunque è sempre un clown e quando lui alza il viso ti sorride, ti guarda e ti fa l'occhiolino e le mani si aprono, hanno un movimento particolare, vengono giù e cominciano a applaudire e applaude a tutti noi, poi si muove il bavero, gli occhi, muove un po' tutto, però dico un applauso in questo caso, come ricorda il nostro carnevale di quest'anno, un applauso universale, un applauso a tutti perché il momento non è facile, sicché bisogna solo applaudirci. In het museum van de Citadel bewaart de organisatie succesvolle onderdelen van wagens uit het verleden. En de alles overheersende techniek van het bouwen met papier-mâché wordt aan bezoekers uit binnen- en buitenland uitgelegd. Pierluigi, so if we want this clown or this Pierrot, it starts with this with the sketch. And Every construction starts with a sketch. Then from the sketch we pass through the skeletic part. It's made out of wood and iron and steel. Then on top we go with clay. They're very good modelists, these guys that make these floats, these artists. So they make it all with clay. Then after the clay, they put on the printing part. We call it the stampo, il stampo. That's made out of... Il stampo. Il stampo. Here starts the papier-mâché technique. On this stuff, on this printing part, on the stamp, let's call it stamp, that's called, you can see here, there's been put many layers of paper. And then they put 3 or 4 or 5 layers. Once they do this, they take it out of here, because here they put something like an oil so it can come out. And this is the final part, very, very light. That's the secret, it's very light, okay? Once you do this, the part with the final part is the coloring part. This is the technique in a small example, but this is how they do the big things. Dal lago di Puccini Carneval ha già inviato il suo corteggio ad annunciarlo alla città. Per arrivare al Magistrial hanno noleggiato un gran barcone d'orvelle. kijk mee, en al de vogel en zo. Ik denk dat alle jurks anders, maar je kunt toch zien dat ze met de papier-mâché ook de expressie en een beetje de humor kunt vormgeven van zo'n kanarie. Het ding is eigenlijk dat het met de papier-mâché niet kan. De hoorn maken van, wat is het Siberische tijger. Maar als je heel goed kijkt tussen de puurtjes door, dan zie je gewoon dat het al de kranten zien bij de poesjes. Hè? Miauw. After the first sketch that gets presented to the foundation, to the Carnival Foundation, once it's been accepted by them, the artist makes this maché. That it's in scale, it's perfectly made, and it's just to show how it's going to work, the movements, and how the thing is going to be, how the project is going to be finished. It's huge. It's huge. 15 meters only her. So this was about 22, something like that. It's very big. Yeah. And it's here.
Yeah, it's here. It's the central part of this hangar. She is here. She is here. She's a dancer. Yes, a dancer. Chiamati tu, dolce troppi gioventù, e mi danno dei più, sciogli la caravana. Vieni per te, questa è l'occasione che ci fa amare questa città, ci fa amare libertà. Rumore che follia, l'universa frenesia. Het is optochtdag. De hangaarpoorten gaan open. De wagens, ook die van Matteo, moeten richting binnenstad. En ik vergaat me aan de enorme constructies die naar buiten komen. En opvallend, hoors alle onderwerpen zijn gebaseerd op de actualiteit der maatschappij en ook de politiek wordt dus een flinke spiegel voor gehouden. Iedere wagen heeft zijn eigen maestro, zijn eigen kunstenaar. Het is een baan. Ze krijgen een salaris, hun wagens te ontwerpen en te bouwen. En ze hebben de artistieke vrijheid om te doen wat ze willen. No, assolutamente, perché lo spirito del carnevale è la libertà e soprattutto prendere in giro i potenti, tutti quelli che appunto sono in alto ai vertici, quindi è un ribaltamento il carnevale, è sempre stato questo e il carnevale di Viareggio si contraddistingue per questo. Ci sono stati negli anni delle critiche dei politici, perché spesso ci sono anche dei politici nei carri che vengono presi in giro, delle polemiche, ma il carnevale non ha mai avuto una censura proprio per questo motivo, perché deve essere una critica alla società, quindi uno può accettarla, non accettarla, ma la libertà è totale. Sono famosi, sono conosciuti a Viareggio, sono delle star, ma anche in Italia, perché poi lavorano anche per i teatri di tutta Italia, anche all'estero sono andati per fare le scenografie, a volte le scenografie dei film vengono chiamati questi artisti per fare appunto delle opere che, simili a questi carri, però per i film o per gli spettacoli teatrali, quindi sono persone conosciute, sì. En door we weer een prins of een prinses hebben, heeft Viareggio de mascottes Burlamaco en zijn strandvriendin Ondina. Rappresento il carnevale insieme al nostro Burlamacco e andiamo un po' in giro per la città, partiamo tra poco e poi insieme a me assiste allo spettacolo quando inizia, dove tutti i carri passano lì dalla piazza direttamente dal pennone più alto dove c'è la bandiera che raffigura poi il carnevale. Sì, ovviamente è una situazione unica, non solo per il carnevale, non solo per Viareggio, ma un po' tutto il mondo in questo anno ha vissuto un qualcosa di diverso. È un carnevale che rimarrà nella storia perché viene fatto fuori stagione per colpa della pandemia e viene fatto anche in forma ridotta, perché noi comunque siamo abituati ad avere a Viareggio tantissimi turisti e per colpa di questa pandemia e di queste restrizioni dobbiamo fare un carnevale molto ristretto. Però il carnevale l'abbiamo nel cuore e quindi lo facciamo lo stesso volentieri e cerchiamo di trasmetterlo agli altri. En zo trekken de wagens richting Boulevard, op te gaan stellen voor de grote parade. In een van de strandtentjes wordt nog druk geschminkt en loop ik puur toevallig een Brabantse tegen het lief. Ze is eigenaresse van een schminkmerk. Ze zijn hier op dit moment de lopers aan het schminken. En dat gebeurt met onze schmink. En je ziet, het kan gewoon dus. Hè? Ja, hè, als je maar schoon werkt, kan je prima schminken. Dus voor ieder persoon een ander sponsje, ander penseeltje. De schmink schoonmaken met alcohol. Geen probleem. De coronatijden zijn zware tijden geweest. En een beetje vrolijkheid doet de mensen wel goed, denk ik. Even kijken aan de binnenkant van deze enorme wagen. Het is een van de meest technische wagens in de optocht van Viareggio Metgeit. En alles is hydraulisch gebouwd en geregeld met
leidingen over en weer, technische snufjes, allerlei bedieningspanelen. Aan deze kant is een complete werkkamer gebouwd met een soort garderobe waar iedereen natuurlijk zijn spullen neerzet. Hij werkt zo'n 5, 6, 7 man tegelijkertijd. En nog een discjockey die de muziek aanstuurt. Hij houdt ze de meters in de gaten van alle constructies die op en neer moeten bewegen. En hij, want ze even mij draaien, dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Want kijk, hij leed het beerkalt. Benvenuti a Viareggio, spettatori di L11. Ecco il terzo, buon carnevale, Viareggio! En dan gaat het los. Deze groep onder leiding van Jacob Allegrucci hield de Verenigde Staten een spiegel voor. Het vrijheidsbeeld, geknield op één knie in een gevangenispak, ontduidt zich van kettingen. De wagen staat symbool voor de gewelddadige arrestatie van George Floyd in 2020 en de Black Lives Matter beweging. C'era una volta in America staat op de wagen, Once Upon a Time in America. Een knipoog naar de filmmuziek van de Italiaanse componist Ennio Morricone. De tribunes zitten door de coronamaatregelen niet afgeladen vol. Normaal trekt Viareggio per seizoen 80.000 betalende bezoekers naar de optochten. Nou maar een fractie van het aantal. Daarneven is de muziekkeuze opvallend. Weinig eigen vastelovensliedjes, veel popmuziek. AC/DC past dan wel bij het thema van deze wagen. Het eeuwige gevecht tussen goed en slecht. Tussen de duivel en de godin van de jacht Artemis, die symbool staat voor ons natuur. Ons natuur die weer bedreigd wordt door de mens. De beklemmende moren van de lockdown doen ons terugdenken aan de avondklok en het binnenzitten. De gevels breken als een kleurrijke bevrijding open en brengen hoop voor de toekomst. Eenmaal de wet wie het is om opgesloten te zitten, gaat voorop in de Ark van Noach, de voormalige Zuid-Afrikaanse president Nelson Mandela. De makers van deze wagen Wonderful World laten ons inzien dat de wereld eigenlijk een wonderlijke plaats is. Un vincitore è un sognatore che non si è mai arreso. Niet alle optochtthema's zien doet serieus. Hij wordt de Europapolitiek op de hak genomen. Angela Mutti Merkel in een dirndl bepaalt in een Europafest wat er gebeurt. En collega-leiders uit Frankrijk, Italië, Spanje en Engeland verdrinken zich als het ware in een halve liter bier. Beetje verschil wel met onze Limburgse vasteloven is net zo'n wagen ook gebracht wordt. Met zo'n loopgroep er vooraf. Er zit een ganse choreografie aan vast. En dat hoort allemaal bij het presenteren van zo'n wagen. Vita is het thema van deze kleurrijke wagen. Leven. Onder de klanken van Queen. Een eerbetoon aan de Italiaanse pianist en componist. Hij is het te zien achter de piano. Ezio Bosso. Vorig jaar op 48-jarige leeftijd veel te vroeg gestorven. Bosso liet zien en huren wat ons het meest dierbaar is. Ons leven. En van dat leven, dat is de boodschap, moeten we ieder moment genieten. Het dagboek Il Diario van Anne Frank en restanten van een concentratiekamp in een carnavalsoptocht. We zullen dat niet snel gaan uitbeelden, maar de ontwerper en bedenker van deze loopgroep heet Suzy Rees. Io posso dire che anche in un momento di carnevale, di festa, possa essere necessario mandare dei messaggi al pubblico riflessivi. E il messaggio che io ho voluto mandare è un messaggio di speranza. Lei nel suo diario
nonostante quello che stava vivendo, aveva fiducia nell'umanità. Vedeva in qualche maniera la positività in una situazione terribile, ed il messaggio che ho voluto portare io, agganciandomi ovviamente alla sua storia, è quello di vedere della luce, della positività in tutti noi, nonostante quello che sta succedendo. Terwijl een groot deel van de wereldbevolking de centen bijeen moet schravelen voor hun bestaan, douwen volgevreten D-Cup zich de melens vol met bankbiljetten. Via live muziek op de wagen naar acteur Charlie Chaplin, die het in zijn films ook altijd opnoemt voor de gewone mens. Chaplin staat centraal op de wagen Democrisia, oftewel democrisis. Een groot, niet tegen te houden coronamonster dat die lichaam wil binnendringen. Geen optocht dus zonder corona. Gang uit het lief is het thema van deze wagen. En de wetenschap in gevecht met het 9-koppig virusbies. Berlusconi, dat kennen we wel. Het aardige van de optocht in Via Reggio is dat tussen die hele grote wagens ook wat kleinere groepen meedoen. En dat we dus zien wie de politiek, wie de senatoren van Italië zich wie schroeven hebben ingedraaid in het plus en er ook niet uit te krijgen zien. En dit is de prijswinnaar bij de kleinere wagens. Emus, Nemus en 100.000. Symboliseert de bins die dagelijks miljoenen maskers tegenkomt in plaats van echte gezichten. En we herkennen Duck onszelf al niet meer en verschuilen ons ook achter verschillende maskers. Aldus de wagenbouwers. Shotto, shotto, werd er geschreeuwd. Onderdig, zo klinkt het hij van de wagen. Het is een technisch hoogstandje waarin schildpadden de mensen symboliseren die zich steeds dukker afvragen: wat zit hij eigenlijk onder? Wat zit hij eigenlijk achter? De ontwerper zoekt de zier dus als metafoor voor het leven en de dus zien wat er dan echt onder zit. Want een van de zwemmende schildpadden verleurt de groep uit nieuwsgierigheid. En wie dieper dat is ook, wie onaangenamer zien de verrassingen. Wagenbouwer Luca Bertozzi en zijn groep gaan dus uiteindelijk met de eerste prijs strijken en schrik niet, ze winnen €130.000. De inhol corona-optocht in 2021 in het Italiaanse Via Reggio loopt langzaam op zijn in. En ik heb veel overeenkomst gezien natuurlijk met Limburg. Maar het grote verschil natuurlijk is dat het wagenbouwen in Via Reggio tot kunst is verheven. De wagenbouwers zelf werden gefaciliteerd door de overheid. Door zijn opleidingen, generatie op generatie, wordt hij opgevoed met de traditie van het wagenbouwen. En daarbij werden de kunstenaars, de maestro's, uitgedaagd om te reflecteren op zaken die in de maatschappij, in de politiek en in de actualiteit op wereldniveau en lokaal plaatsvinden. En dan raakt ze volgens mij de kernwaardes van vasteloven en dan zeg ik altijd, doordrijden hem. Dus voor nu, groetjes, arrivederci, vanuit Italië, vanuit Via Reggio. Hoi, hoi, hoi là, musica tango, macchina tango, viva Viareggio, viva il vostro